Heel jammer. Nou, dat is voor Almelo en de omgeving een groot verlies. Het is toch wel een attractie om een keer een avond uit te gaan. Dus jammer. Ik zou het heel erg jammer vinden dat het Stadstheater uit Almelo verdwijnt. Een extra donatie, extra subsidie vanuit de gemeente. Ja, daar ben ik een groot voorstander van. Want dat is eigenlijk iets wat Almelo op zijn kaart zet. En laten we het alsjeblieft houden dat Almelo op de kaart blijft. Ik ben in het verleden nog best wel vaak geweest. In de coronatijd uiteraard niet. Dus ik zal het jammer vinden als het ook voor de regio dicht gaat hier. Ja. Ja. Dat moeten wij weer bekostigen. En dat vind ik niet nodig. Maar Almelo zonder Stadstheater? Ja, dat is ook wel weer erg natuurlijk. Maar ja, wij hebben ook nog Hof 88, hè. Dat is ook altijd wel heel leuk. Ja. Voor grotere voorstellingen is dat niet zo geschikt? Nee, dat klopt. Nou, dat zou jammer zijn. Dat zou echt jammer zijn, maar dat is wel leuk. Ik vind dat voor de kinderen ook belangrijk. Een stukje cultureel meegeven en zo. Dus ja, dat zou wel jammer zijn als dat weggaat in Almelo. Ja, dat is jammer. Want wat heb je hier verder aan theaters? Nou, dat moeten ze openlaten. Ik kom er niet eens zo vaak, maar een enkele keer, ziet er goed uit. Waardeloos, mag niet gebeuren. De andere gemeentes doen heel veel subsidie en dat zou hier dan ook moeten. En dan heeft u het onder andere over Hengelo en Enschede. Hengelo en Enschede, ja. Toevallig komt mijn partner uit de theaterwereld en ik weet dat die heeft hier altijd gewerkt. Dus ik weet precies hoe het is. En er moet inderdaad heel veel vernieuwd worden, dat weet ik ook. Steden als Hengelo en Enschede dragen fors bij in de kosten voor hun schouwburg. Als dat het geval is, ja, dan mag Almelo, gemeente Almelo, niet achterblijven bij die andere steden. En waarom? Zoals ik net zei, van het is echt een evenement, een instituut wat Almelo op de kaart zet. Want als ook dat instituut, ook dat evenement uit Almelo verdwijnt, dan wordt het wel heel mager in Almelo. Want Almelo zonder Stadstheater? Ja, is geen Almelo. Is zonde. Er zouden mensen die vinden het hartstikke leuk om naar theater te gaan. Volgens mij worden er genoeg shows ook gewoon volledig uitverkocht. Dus ga daar even naar kijken hoeveel animo ervoor is. En dat is er volgens mij genoeg. Nou ja, ik vind het gewoon heel belangrijk dat die kinderen ook een stukje meekrijgen daarvan allemaal. Maar er zit natuurlijk wel een publiek belang bij. Mensen vinden het leuk. Een stukje doet wat met de leefbaarheid in de gemeenschap. En ook in de regio. Dus dat zijn de voor de hand liggende argumenten. En dat gaat geld kosten. En wat zou uw voorstel zijn? Dat de gemeente toch wat meer over de brug moet komen. Het theater is erg belangrijk voor de stad. En het woord is natuurlijk aan de gemeenteraad om de verhoging van de jaarlijkse subsidie te verhogen, of niet? Ja, absoluut. Dit staat natuurlijk in geen vergelijk met wat Hengelo en Enschede erbij doen. Sommige mensen zeggen, nou, de familie van de Valk heeft geld genoeg. Die kunnen wel wat geld bijdragen voor de theaterzaal. Dat doen ze volgens mij al. En er zijn natuurlijk genoeg families met veel geld. Dan kun je iedereen wel gaan vragen, doe er maar geld bij. Zo werkt het natuurlijk niet. Wat zou u zeggen om de gemeenteraad over de streep te trekken? Om toch de jaarlijkse subsidie te verhogen? En een theaterzaal in Almelo te houden? Dan wil je Almelo aantrekkelijk houden, ook voor buitenland of buiten mensen buiten de stad. Verhoog die subsidie. En daardoor blijft Almelo aantrekkelijk. De Van der Valk uitbaters die leggen van tussen de 5 en de 6 ton jaarlijks bij vanuit de horeca. Hetzelfde bedrag las ik dat de gemeente ook doet. Nou, laat de gemeente het bedrag verdubbelen, zodat er op een gegeven moment dit evenement in Almelo kan blijven. Straks als het weer beter gaat, als de loop er weer is, kan het weer teruggedraaid worden. Ja, ik ben wel een voorstander van dat het blijft. Want Almelo zonder Stadstheater? Is geen Almelo meer. Is geen Almelo meer. Ja, is geen Almelo. Nou, een lege plek. Ja, dat kan niet, hè. Dat kan niet. Ja, dat is spijtig. Is geen stad. Heel jammer.